Dit is de mythe van Christiaan Snoekhoorgonje. Hij was islamoloog en Leids hoogleraar. Hij leefde van 1857 tot 1936 en hij ligt in Leiden begraven. Snoekhoorgonje werd in brede kring bewonderd. In Leiden, in het hele land en internationaal. Hij correspondeerde met een enorm brede kring van geleerden. En in 1950 werd hij zelfs vereeuwigd in de glas-in-loodramen van de Universiteit Leiden. Als een van degenen die op de bres hadden gestaan voor onze vrijheid. Snoekhoorgonje had enkele jaren daarvoor gepleit voor meer onafhankelijkheid van Indonesië. Maar er is ook een andere kant aan deze man. En die andere kant is in het vergeetboek geraakt. De jonge Snoekhoorgonje was de toen al beroemde wetenschapper die als spion naar Aceh trok, waar toen de bloedigste oorlog uit de koloniale tijd woedde. Het was juist Snoekhoorgonje die de regering adviseerde om Aceh gevoelig te slaan. En omdat de geleerde als Snoekhoorgonje het zei, werd het overgenomen. En Aceh werd gevoelig geslagen, met duizenden doden tot gevolg. Tot op de dag van vandaag maakt Snoekhoorgonje deel uit van het Leidse stadlandschap. Mijn naam is Filan van der Loo. Ik ben schrijfster en onderzoekster. En ik ga uitzoeken hoe dat zit met de jonge Snoek in Aceh. Wat hij daar deed. En met welke militair hij als wetenschapper een monster verbond sloot.